Ja, het ben onwerkelijke tijden voor een Lieds dwarpke Jestermar. Want juist de voel in het dorp van goed 1600 mensen de postcode kanjer van maar liefst 53,9 miljoen euro. Op Nijsdij waren 2 families in Jestermar in één klap multimiljonair. Ze woonden in totaal 26,9 miljoen euro. Hetzelfde bedrag wordt nou verdeeld door alle inwoners van Jestermar die meespelen in de postcode loterij. Ik had dat absoluut net verwachten. Nee, echt net. Ja, het werkt maar er ook in. Hè? Je mag gewoon blijven. Hè? We willen misschien een sloepgekijpje om je mooi bij Marten te varen, maar we sjoggen nog wel even. Ja, dat is iets ongekends voor een dorp. Nee, het is gewoon net te bevatten. En dan al je mij elkaar. Snap je, er is net heel vaak met natuurlijk postcodes en per stritten. Of een bepaalde week. Maar dit is echt het dorp van voor naar achteren. Hè? Voor mij is dat ik nog nooit bad in de geschiedenis van de postcode loterij. Dat is wel heel uniek. En zo viel die dan ook wel wat. Zet eerst maar op een kaart. Dit is het plein, ja. Je ziet de vrachtauto op een ijsdij in één keer, hè? Ja. Waar staat die? Ja, heel spannend. Het hier meer, ja. En de meesten staan dan daar en hier. Dan krijg je een hele chaos in het dorp. Iedereen gaat iedereen appen en bellen en van nou, je mag komen, want er is gebeurt iets of de postcode loterij of zo. En dan heeft die spanning hier van wat is er nou echt gebeurd, hè? Van nou, hoe is het nou? En hij is toch een lot. Hij weet een lot. Hoeveel lotten hij is toe? Neem maar op. Hè? En dan, ik heb ook naar Hoeswesten zien. Van hoe wat heb ik? Heb ik wel lotten. Roos hoeft je net heen en dan is dat sneu. Maar, en dan is het lotten en dan krijg je een spanningsveld van wat zou het nou opleveren hier dan? Nou, hoe spannend is dit? Oh, dit is heel spannend. Ja, dit is heel spannend. Ja, tuurlijk. Ja, Ben No en Oorloer is bekend. Ja, zeker. Ja, zeker. Heel lotten? Ja, ik ga een lot. Ja, zeker. Ian? Maar ja, het gaat om elkaar punten, hè? Ik ben toch maar goed 200 lotten uiteindelijk in de eerste maand. Dus dat elke Ian heeft net een lot. Dat ze jankt hebben, denk ik net. Maar wel van... van dit is het. Ben gewoon in oktober correct op zijn, de lotten. En dan dit. Zo. Maar zeg maar, al die mensen die won hebben... En dat is prachtig. Ja, weer een feestje. En uiteindelijk is het dan wel goed 70.000 euro per lot. Jeetje. De meter gaat draaien. Want hoe spannend gaat dit worden? Met het maximale aantal kanjerpunten komen we terecht op een bedrag van... Ja! Dank jullie wel allemaal. Nou ja, ik ben Johan de Haan. Ik ben een van de gelukkige winnaars, zeg maar. Of mijn ouders dan. Die hadden een mooie prijs gewonnen. Ja. Ik ga je weer niet aan mijn naam, ja? Oh nee. Oh ja. Hoi. Dit is mijn huid. Romke. Zo is het. Jo, hij wel een bijzondere outfit voor een miljonair. Ja, hier kan hè. We zijn naar de oors, hè? Die hebben wat meer in de kast. Nou, zo. Ja. Nou, maar we maar in naar binnen, dacht ik zo. Die maakt je nog steeds zelf het eten. Dat is juist. Wat laat je er in apart, man? Ja, van die stiekjes even snel, hè? Want ik had helemaal burgrekst. Dan doe ik dat. Nou ja, 1 januari, de Jonas. Ik denk, jongen, wat gebeurt hier? Hè? Wat gebeurt hier? Dit kan het weer wezen.
En nou ja, op een gegeven moment, die Martijn Krabbe, die zei van, nou, zal ik hem maar opentrekken? Nou ja, zei ik met hem, dus dan gaat hij envelop hier en dan steekt daar een enorm bedrag op. Ja, meer dan als dacht. Want dat weer bijna 18 miljoen. Ja, schrikbaar. En dan beseft hij in één keer van, jongen, wat gebeurt hier? Die hele leven, de dingen die chansen hier, zeg maar, want dat weer. Die chansen hier, die winnen er eigenlijk in één keer net meer. De grote haardprijzen zijn al wel bekend. Ze voelen op de postcode 9261 XC. Ja, wanneer kwam je hem erachter dat je iemand won hier? Die zoon en schoonzoon. Dat de postcode gewoon 9261, maar verder net. Ach ja, dan valt er wat in. Maar ik had net droomd dat de hoofdprijs. Echt net. Hij hem die checkje nog? Oeh, dat weet ik zo net. Dan mag ik eens even vreemd. Ik denk wel eerder nog wel, maar waar het er is, weet ik niet. Hey mam. Ja, heb je hem die check hier nog? Wat check? Die van die 18 miljoen? Ja, mooi hè? We gaan hem die lezen. Oh. Eerder dus nogal. Mam zijn wel in mijn huis. Ja, dank u wel. Zie je dit mag hem wezen, misschien. Zou we dat eruit halen en dan zie je steeds stingen. Ja, dat is ongelooflijk. We beginnen Zakynthos in Griekenland. En we beginnen nou eens een keer voor het eerst in haast 20 jaar. Gaan we weer eens op vakantie. Ja, de band ben ook zo groot, dus die redden hun wel. En dan gaan we weer lekker voort met z'n tweeën. Ik hier een lot. En ja, ik wist net wat verwacht maar. En ik moest iets van wat gebeurt er hier om me heen. En dan, nou ja, André Hazes hoe komen, daar heb ik zin in. Ik denk leuk. En verder heb ik ook geen gedachten bij. Ik denk dat de horen mensen wat meer bezig zijn hoe vol ze het zijn samen. Dat hier ik net echt, dat gevoel. 2 jaar geleden ben we in Mallorca geweest op vakantie. En toen wist ik nog net dat ik ziek was. En ja, ik ben wel wat verkouden en zo, maar ik wist net wat ik hier. Achter maar ze maar wat antibioticum haast de dokter. Nou, klein antibioticum kuur sloeg net allemaal. Pret niet zo'n kuur, nou, die echt niks. Nou, toen kwamen we op een gegeven moment, toen was ik bloed bij de slim. Nou, en toen was even een lang foto maken. Dat eerst ik naar haar bellen. Ja, ik zei het goed net, ik voel net een lang foto te maken en flauwekul. Uren later dacht ik, nou, maar dan maar al. Dus in het ziekenhuis, nou ja. Dan zie je het na een weekend op, nou ja, CT-scannen. Dan had al je gat niet lang. En dan krijg je een diagnose. Die paar 60 dames in Nederland. Hè? Dat is de ziekte lymphangioleiomyomatose. Ik kon het eerst hier, ik kon het niet eens uitspreken. Maar dat is awkward, is een ziekte van lam. En dan had het is een soort kankerachtige groei in de long op. Dan had kiestes hopen komen er in de long, werd er steeds minder longweefsel haast. En werd er wat ademen, steeds moeilijker wordt. De huisarts die zei van nou, de kans dat de loterij geweest, dat is nog groter dan deze ziektecrisis. Nou, en ik ga beide. Ik ga de prijs van en ik ga deze ziekte. Het is gewoon wat trok in. En dan leuke dingen waren, nou, en dat is wel prettig en wat extra cent, nou, wat alles kost deelt. Dus dan is het wel mooi. Nou, klaar voor vertrek. Van de meesten is niks verloren. De meesten hebben nog hetzelfde blijven. En we staan al gelukkig met 12 voeten op de grond. Het eerste is dat er is een paneel fietsen kan binnen, een paneel auto's. En een aantal zonnepanelen of een uitbouw van een huis of een zo. Ja, dit is dan maar ook. Wat heet dat? Even weer bijna hier naar de loterij. Maar doe is toen echt klappen, toch? Ik heb 12. Ja, 12. Ja. Wie leidt er weer voor? Hè? Wie leidt er weer voor? Ja, wees. Ja.
En dan hoop ik maar dat het in januari weer een keer valt dan, hè? Dat maakt van mij gerust. Ja, die valt wel. Ja, ja. Je moet eerst nog een ja. Ja, je gaat op vakantie, hè? Waar ga je heen? Gambia, sure zo. Oh. Ja. De warmte in. De warmte, ja. Oké. Gezellig, joh. Jo, hoi. Hoi. Wie smaakt mij? Ja, hè? De teneur is toch wel een beetje van, nou, mat het nog of nou, vooruit naar één keer. Hè, zo. En dat wie in die weken dat die meesten van het Talpa hier al je wien, waterplastic, een beetje een overkill. Maar de meesten konden net bij mij in de winkel komen, hadden we een cameraploeg. Dus dat boet in de winkel of in de winkel. Ik heb alles wat ik aan. Daar ietsje. Ah, dat is jouw. En dat is natuurlijk een beetje irritant. Als de geen prijs van heeft. En dat praat er net zo makkelijk met meesten hoe dat merkt in de winkel ook wel. Van dat het toch wel eens wat gevoelig was. 24. Je hebt toen ook een lot ietsje of net? Nee. Nee, hè? Nee. Maar hem nooit nou weer een lot kocht of net? Nee. Oh. Nee, sokken ben rijk, hè? Die nou, Maar nou best een 3/4 jaar, eind van het jaar weer en dan merk je er eigenlijk niks meer van. Mensen. Ja, bliksem, 18 miljoen en net niks. Dat kennen mensen werden die denken van, hé, dat kan wel een heen. Ja, wat de dag daarna al dat het gebeurd weer, toen kregen we al bedelbrieven en hou maar op. Mensen die het op een stoep staan, die het huis verkopen willen. Ja, op een gegeven moment staan we een keer op mijn aan boeten, diezelfde weekend nog. En door reed er wat een duister auto voorbij. Ik denk, dit vind ik net fijn. Dat hier ik word. Ik denk, wat een bloe ik hier word. En bij mijn ouders dan zo hier. Maar ja, wat had je er dan? Daar net van. Dezelfde jaren trouwens toen het gebeurde, gingen ze ook naar bewaking erbij. Maar gewoon, wie alles afzet, daar kwam net in binnen. Zat hier gewoon het ook nog. En dat is ook een heel rare situatie, dat in één keer gebeurt natuurlijk. En in één keer wordt je huis bewaakt. En wat van huisje, hè? Waarom moet zo'n huisje dan bewaakt worden? Ja, dat is toch raar, hè? Maar ja, dat kreeg dan, ja. En hoe is dat nou voor je? Nou ja, zo, mijn mem die ben uiteindelijk verhuizen. En dat wil ik mooie boetende aandacht houden, ik het zou zeggen. Geen publiciteit erop, waar het is. Ja, puur om een reden die meesten maken nog rust als het simpel is. Ja. Wel jammer dat het aan voor het is, ja, dat mag ik wel zeggen. Dat is, ja. En waarom? Ja, goed, omdat je toch in het verleden leidt, hè, uiteindelijk. Maar ja, uiteindelijk jij het verleden ook achter je te laten. Als je erbij stilstaan kan en de goede herinnering, dat is, daar doe je het voor, hè. Inwoners van Jestermaar die het neer doen haar in een postcode loterij profiteren mogelijk dochs van de miljoen. 3 loterijwinners zetten uiteen met een fonds dat oren dorpsgenoten geld uit krijgen kunnen. Er komt zo'n enorme slompen geld komt er een dorp binnen. En dan denk je van wat zou het mooi wezen als het hele dorp daar iets mee doen kan. Het hele dorp daarvan profiteren kan. En op welke manier, welke wijze, dat hebben wij eigenlijk nooit van tevoren bedacht. Gewoon het feit dat dit een dorp is die een heel soort machinalen docht in organisaties. Dan maak je iets misschien al dwan met zo'n grote hoeveelheid geld. Als iemand een koelkast had die stikken gaat, dan wil ik mijn fonds, dan wil ik daar wel naar je koelkastdel zetten. En dan troffen we een regeling dat die koelkast ook betalen was. Maar vanuit het principe dat je mensen ontzorgen willen. Dus die basis, dat is eigenlijk een beetje de eerste insteek geweest die wij hier met de invulling van het fonds. Ja.
daar hier meestal ik wel wat betingsten bij, kwamen er toen achter. Ten eerste van, ik bepaal zelf wel wat ik me geld aan jou. Terecht, ja. En we hinden, dus het commentaar wie ik van, ja, en waar zal dat dan bepalen? Waar wat krijgt? En dat zijn praktische zaken. Wij helemaal net met wandelen, maar die horen meestal wel. Ja. En dat wie eigenlijk een beetje de zinstelling in het hele gebeuren. Ja. En dan zeg je dus en dat wie heel mooi om te zien, dat mensen in het dorp kritisch waren en mensen buiten het dorp laaiend enthousiast. Op het moment dat je een heel goed plan hebt wat presenteerbaar is, hè, wat helder is en tastbaar, dan zijn ze mensen van wauw, dat is mooi. Maar er was bij ons niks tastbaars. Alles moest nog ontwikkelen worden. En dat is pas in de maand daarna is het ben de ideeën pas een beetje kwamen. Mooi. Lekker eten. Hey, lekker eten. En dan ben misschien al die duizenden euro's die men won had, die ben misschien al op. Of besteed en in je holle misschien al 3 keer besteed. Maar dat jouwt niks. Dan had nog de Postcode Loterij eigenlijk een soort katalysator geweest voor het idee. Ja. De onswingeler. Ja, in januari van dit jaar had het shitje, dat had ergens een plakje voen. Ergens op het breed en nou, dat groeit wel uit. En ja, die ene BM had wat langer tijd nodig om te groeien dan de andere BM, maar dat komt mooi BM. Je wordt er blij van als je wat voor een oor budgetten kennen. En in welke vorm dan ik. Ja, dat is toch een van de doelen van het leven, om wat voor een oor te doen. En wat daar wil je zelf ook gelukkig van. Ik zei op een dag wordt het anders. Ik zei op een dag pak ik alles. Alles. Een miljonair. Dat is wat ik word, ik kom van ver. Op een dag dan word ik miljonair. Op een dag dan word ik miljonair. Op een dag dan word ik miljonair. Nou, dat is hem, hè? Ja, zeker. Ja, echt heel boeiend mij. Ja, hè? Ja, zeker weten. Dit is meer dan een droom eigenlijk, ja. Ja, waarom? Ja, ik was vroeger als jonkje al gek van zulks. Zulke auto's vond ik mooi. Maar ja, goed, dan realiseer je wel ja, waar kan je daar nou in rijden, hè? Laat dingen zelf in je haar. Want ik ben naar de battalion, weer naar de battalion, lekker het zo zeggen. Ja, nou in één keer verhoort het en ja, dan is het gewoon hartstikke bizar eigenlijk dat je in zo'n auto reist, wist. Ja. Een vrouw van de begeleiding, zei man, die begin begeleiding kregen we. En die zei van ja, je moet gewoon nu die auto kopen die je altijd wou hebben. En toen ik, nou ja, toen begon ik nadenken van dat kent dan net, wist. Wat zo'n meisje daarvan denken. En ja, inderdaad. Maar ja, goed, toen zei ze van ja, je moet niet naar die mensen kijken. Je moet gewoon lekker je ding doen. En die mensen die problemen hebben, die hebben een probleem. En jij niet. Dus dat moet je gewoon lekker doen. Nou ja, dan had ik dat toch dingen. En zeg maar, in een kleppen tegen. Gaan we net z'n allen waaien om Er komt nog wel een leven over zelfs. Nou ja, als gasjouw dan zeker, zeer zeker, ja. Alleen nog hier nog wat kouder, dus dan moet er in warm worden. Dat is toch niet normaal meer. Raar, hè? Op een dag dan word ik miljonair. Op een dag dan word ik miljonair. Niet echt nogal wat. Zo. Ik kan gelukkig mijn huishouding kunnen wel wat doen. Ik heb wel hulp, een paar uurtjes in de week, die doet het grove werk.
het badkamerskeermeid en die zaken. Maar ja, het is gewoon wat rustig leven. Maar het is een vrouw van 80. Dan leven ze gewoon rustig. Ja, dat is meetjes als ze een keer mee bent. Dan gissen ze een keer even een paar uur op bed. En, ja. En het is, ja, nou, jood ben ik wel weer vet. Maar het kan mooi wijzen dat ik van buiten kom en ik denk van, nou, het wordt hem jood net. Maar wie mag je nou op vakantie? Ja, we gaan over Machine toe aan. Ik weet ook net dat het ooit weg gebeurt als daar Machine voor bent. Dus ik denk, ja, dan wil ik wel een fotoserie. Ja. Dan wil ik echt van genieten als ze er net thuis zijn en dan wil ik een ander zien kennen. Omdat het een heel pot, ja, ben de belangrijkste meisje in mijn leven. Je hebt wel een auto dat ik denk van, oh, ik herinner wie het maar net kwijt rijdt, je wist. Het kan altijd nog krijgen, zeg maar. Ja. Maar ja, een boete meer of minder maakt het voor jou ook niet uit. Ja, nou, ik zal die zeggen, ik denk dat ik al misschien wel 15 jaar geen boete hangen maar. Dus wil je dat mooi samen worden. Ik ga even mijn zuurstoftankje ontsluiten en dan hak ik op 12 liter en dan krijg ik even wat meer lucht tijdens het fitnessen. Some say life will beat you down. Het enige nadeel, dat is altijd zo klimmen maakt, hè. Steal your crown. So it started out. For God knows where. Ja, wat zijn je ook? We zijn er jaloers op. Ja, daar gewoon. Ja. Ja, dat zijn reacties die je wel eens krijgen, hè. Dus, Dat ze jaloers op daar binnen. nou, jaloers, ja, dat is positief bedoeld. Tenminste, dat kan ik wel een hele vrouw vernemen. Dus, ja, makkelijk zaad. Ik ga nog puffjes krijgen. Dan ga ik wat meer lucht, ik verneem het echt. Dus ja, het is nou op zich, ben ik er wel blij maar dat ik spul krijg. Om het wat lichter te maken en wordt het gewoon hoffelijker van. Nou Johanna, je bent bij mij thuis. Hier hebben we verschillende dingetjes hebben we hier. We hebben onderaan een Eibenstraat in gekregen. En we hebben in mijn koor als boeren hebben de zonnepanelen op het dak gekregen. En we zijn nog bezig met vlierisolatie. We hebben het echt zocht in duurzaam. En dus u probeert te besteden aan duurzaamheid. En net wel naar je auto of naar je fietsen. Maar gewoon duurzaam. En nou ja, dit wien we toevallig. Want, dus dan komt dat mooi uit. En hij hem collectief de zonnepanelen? Ja, mijn koor. We zien 2, 3, 4. Ja. Ja. En dat proberen we dus ook met de vlierisolatie, met sjouwen. En dan pak je ook een beetje korting, zodat ze dat dan nemen. Ja. Ik denk dat wij misschien wel de grootste dichtheid hebben van zonnepanelen in het dorp. Ja. Het is versteld van, wij zoeken net hoeveel we hebben in het dorp. Ja. Ik laat de naam van mijn gezin zetten. Omdat ik, ja, omdat ik ziek ben eigenlijk. Dus dan vind ik dat mooi om dat te doen. Dus ik een aantal leerlingen net die, maar nu doe ik het al. Dus daarom ben we hier. Net een ding die is altijd al woest en die dorst dan nou gewoon omdat ze ziek is. En dan wist ik net hoe lang is die, ja, dan wist nooit hoe lang is die om stappen. Maar het is onzeker worden. Nou, heel onzeker.
helemaal voor u. En ja, ik denk, dan doet het gauw. Dan denkst je wel zo normaal. Van, hé, ik wil dat misschien wel. En dan stel ze het misschien uit. Hè? Want ik werk een skydaas. Ik denk van, oeh. Maar dan doet het gewoon. Nou gaan ze gewoon geen grens meer. Dan doet het gewoon. Best niet haast. Maakt het yield gelukkig? Nee, maar het maakt het me wel gelukkiger. Ik heb met mijn man even leuk op vakantie kunnen. Dan heb ik wel een blijheidsgevoel. Dus ja, ik weet net hoe ze dat zien. Ja, dat kost het toch geld. Maar ja, gelukkig, ja. Ik ken geen Nederland verkeerpje, denk ik. Dat is gewoon zo. Ja. Think about you every day now. There was a time when I wasn't sure, but you set my mind at ease. De muziek is altijd mijn ontspanning geweest dat ik de rest om je heen even vergeet, weet je wel. Na 1 januari de zachtvolle verroeren, dat in leven, ja, dat draait gewoon 180 graden om. Van hen moest je vechten om centenwielkoor te krijgen en nu is het gewoon, ja, je wil eigenlijk nou meer vechten om het te behouden en goede dingen mee te doen. Er zijn hele grote meisjes die wel graag van die profiteren. Zo simpel is. Die ervaringen heb ik al. En, ja, dat is wel vervelend aan de ene kant. Ja, maar dan mag ik wel denken van ja, die heeft er toch bij, zo gaat dat. Had ik bijvoorbeeld ergens een offerte opvreden dat ze hoger ben als ik van tevoren van de yieldprijs die. Zo simpel is het. Ja, dat gebeurt. Ik snap het echt wel, maar ik vind het net leuk. Het is makkelijk als je centen hebt en als je rondkomen kennen. Maar uiteindelijk de echte rijkdom, dat ben gewoon de meesten die stonden die hen haast best waardom aan haast, zeg maar. Dat is rijkdom en net centen. Makkelijk zijn van mij uit, maar zo is het wel. En ik besef me dat nou ook steeds meer. Tuurlijk, je hebt nog een hele grote vermogen, maar we zijn wel steeds dezelfde meesten. En nog steeds dezelfde johan. Alleen dat dan maar een, ja, maar een oor beurs. Is het klaar? Dit is hem. Hartstikke mooi. Heel blij mee. Ja, prachtig. 15:30 alsjeblieft. Je bent toen ook geen lot, dacht ik, hè? Bij de Kanje Loterij. Nee, hè? With you.